Nijntje op school. Nijntje ging naar school. Ze had haar rode jurkje aan. En ze werd door haar vriendinnetjes opgehaald. De school was niet ver weg. Het was een leuke school met grote ramen. Kijk, juf stond al te wachten. Hallo, zei juf. Nijntje vond dat ze vandaag een mooie ketting om had. Hoor, de bel ging. Iedereen ging naar binnen. En toen iedereen op zijn plaats zat, begon de les. We gaan eerst wat krullen maken, zei juf. Want daarvan leer je schrijven. Na het schrijven tekende juf 2 paddenstoelen op het bord. En toen nog 3 erbij. Hoeveel paddenstoelen zijn dat? Vroeg juf. Ja, heel goed. 5. En daarna gingen ze een liedje zingen. Ze zongen allemaal mee. Juf sloeg de maat. Het klonk heel mooi. En na het zingen bouwden ze een stad van blokken met huizen, een kerk en een poort. Wel voorzichtig hoor. En toen was het speelkwartier. Ze gingen lekker buiten spelen. Ze sprongen en dansten in het rond. Hoi hoi, riep Nijntje. En na het speelkwartier gingen ze tekenen. Nijntje hield van tekenen. Ze tekende een groene boom met een blauwe bal ernaast. Juf hing alle tekeningen aan de muur. Een kasteel, 2 boten, een vliegtuig, een huis en bomen. Het waren er best veel. Nu zal ik jullie nog wat voorlezen, zei juf. Ze zaten allemaal op de grond en luisterden heel goed. Het was een spannend verhaal. En toen ging de bel. Ze gingen weer naar huis. Tot morgen, zei juf. En ze zwaaiden nog een hele tijd. Nijntje vliegt. Op een dag was Nijntje in de tuin aan het spelen. Opeens hoorde zij iets brommen. Wat zou dit zijn? Dacht Nijntje. Nijntje keek omhoog en zag een mooi rood vliegtuig. En in dat vliegtuig zat een vliegenier. Het vliegtuig kwam lager en lager en landde op het gras. Ha, oom vliegenier, riep Nijntje. En ze danste van plezier. Ha, Nijntje, zei oom vliegenier. Heb je zin om mee te gaan? Dan vliegen we samen over het bos en over de zee. Oh ja, riep Nijntje. Ik wil wel mee. Ga het dan eerst even aan je moeder vragen,
zei oom Vliegenier. Nijntje holde naar moeder toe. Je mag mee met oom Vliegenier, zei moeder. Maar dan moet je wel je muts opzetten. Het is vast koud daarboven. Oom zette de motor weer aan en brrrrom, daar gingen ze. Nijntje hield zich goed vast. Het vliegtuig ging hoger en hoger. Kijk, beneden stopt moeder Pluis te zwaaien. Ik ben een vogel. Kijk maar, ik vlieg. Ze vlogen over het bos. Zie je die bomen, Nijntje? Riep oom Vliegenier. En zie je dat kasteel? Oh, kijk, riep Nijntje. Ik zie de zee. 5 witte boten op een rij. Zou dat een wedstrijd zijn? We moeten weer eens terug, Nijntje, zei oom Vliegenier. Jammer nou, zei Nijntje. Het was net zo fijn. Het vliegtuig landde weer op het gras. Moeder Pluis had thee gemaakt. Wat leuk, zei Nijntje. Een vliegenier als oom. Kom je nog eens? Nijntjes droom. Op een nacht had Nijntje een hele leuke droom. Thank you.
Betje Big. Betje Big was een gezellig, rond, dik varken met een leuk gezicht. Twee gaatjes waren haar neus. Ze woonde in een rood huis met een groen dak en een bloemenbak voor het raam. Elke dag gaf Betje de bloemen water. Op een morgen stond Betje heel vroeg op. Ze trok haar schort aan. Het was mooi weer buiten, maar Betje had binnen nog veel te doen. Het huis moest worden schoongemaakt. Eerst veegde ze de vloer. Dat vond ze best een leuk werkje. De bezem ging van links naar rechts, tot in het kleinste hoekje. Daarna stofte Betje de meubels, de tafels, de stoelen, de vensterbank en ook de grote blauwe kast. En ook het schilderij. Het werd zo schoon dat de plant op het schilderij net zo echt leek als de bloemen voor het raam. De stofdoek was wel erg vies geworden. Hij moest nodig gewassen worden. Betje maakte een lekker sopje klaar. Ze moest ervan niezen. Hatsjoe! Hatsjie! Toen de doek helemaal schoon was, hing ze hem aan de lijn. Ziezo, dacht Betje, dat was dat. Mijn huisje is weer netjes. Betje had wel een beetje honger gekregen van al dat schoonmaken. Er stond prei in de tuin en boontjes en peentjes. Wat zou ze nemen? Betje dan peentjes. Die had ze gisteren al uit de tuin gehaald. En daar hield ze zo van. De peentjes waren vlug gaar. Betje smulde ervan. En toen ze klaar was, waste ze alles netjes af. En na de afwas ging Betje Big lekker in haar luie stoel zitten. Hè, zei ze, het werk is gedaan. Het was een drukke dag. Nijntje aan zee. De familie Pluis woonde vlak bij zee. Op een dag mocht Nijntje met vader mee naar het strand. Ze stond vroeg op en trok haar gestreepte jurkje aan. Hoi, hoi, riep Nijn. Ik ga naar zee. Neem je emmer en je schep mee, zei vader. En klim maar in de wagen. Ik zal je trekken. Ze reden door de duinen en door het zand. Thank you.
zie de zee, riep vader Pluis. Kijk maar, recht vooruit. Ze hielden stil bij een rood met witte tent. We zijn er, Nijn, zei vader Pluis. En Nijntje holde de tent in en trok haar zwembroek aan. Eerst ging Nijntje scheppen. Ze bouwde een zandkasteel met torens en een poort. Ze maakte ook een hoge berg, steeds hoger en hoger. Zo hoog dat je alleen haar hoofdje nog maar zag. Er lagen ook veel mooie schelpen in het zand. Nijntje deed ze in haar emmer. Maar het leukst van alles was de zee. Ze spetterde en spetterde. Het water was best koud. Toen was het tijd, vond vader Pluis. Nijntje rende heen en weer tot ze helemaal droog was. Ik ben nog helemaal niet moe, zei Nijntje. Maar in de wagen, op weg naar huis, viel haar oogjes toe. Slaap lekker, Nijntje. Kijk, ook Betje is er weer lekker.